Waarom deze fitdag? Deze fitnessdag is onderdeel van een breder project. Het heet Sport Beweegt U Fit. En dat is een project bedoeld voor mensen met chronische aandoening of lichamelijke beperking om hen weer aan het sporten en bewegen te krijgen. En daarmee is de fittest eigenlijk een middel om als eerste te kijken hoe fit men is. Wilt u proberen 24 seconden op één been te staan? Gaat uw gang. Bal tegen de muur. En nou vangen. Nog even volhouden. De mensen die zich vandaag hebben aangemeld voor de test, daar hopen we over een paar maanden weer even contact mee te hebben om dan te horen inderdaad of ze daadwerkelijk zijn gaan bewegen. We willen dat wel monitoren in elk geval. In eerste instantie is vanuit de gemeente een brief verstuurd. Daarnaast is in januari hebben mensen huis aan huis een flyer ontvangen dat de fittest eraan kwam. En verder in de media via nieuws, persberichten. Het is de bedoeling dat hij met deze bal 10 keer probeert een doelpunt te maken. Als eerste bezoekt elke deelnemer een arts die kijkt of het qua gezondheid voor de deelnemer te doen is om alle onderdelen veilig te doorlopen. Daarnaast wordt hun bloeddruk gemeten, lengte en gewicht en een aantal balansoefeningen, oog-handcoördinatie. Het laatste test is een wandeltest om het uithoudingsvermogen te meten. De mensen krijgen aan het eind van de test een gesprekje met een adviseur, dus die hebben in beeld hoe fit de mensen zijn. De fitheid van de senioren die ik aan mijn tafel heb gehad, is overwegend goed. En dan moet je rekening houden met leeftijd en met kwaaltjes die bij de leeftijd horen. En als je dan ziet van hoe soepel ze nog zijn en hoe goed ze nog kunnen wandelen, dan vind ik dat het overwegend goed is. Maar om het zo te houden, moet je wel bezig blijven. En hoe fit bent u nu? Ik ben heel fit. Ja hoor, ik voel me prima. Nou, volgens dit formulier ben ik heel fit. Boven verwachting. Ik vond dat ik aardig fit weer. Tenminste, ik kan hier weinig uit aanlezen, maar naar mijn eigen idee ben ik aardig fit. RTV